Mijn naam is Michael Kalthoff, lijsttrekker van D66 Roermond. D66 vindt het belangrijk dat alle Roermondenaren in vrijheid en in veiligheid kunnen leven in Roermond. Waar je vandaan komt, wat je achtergrond ook is, een Roermond is plek voor iedereen. D66 heeft zich de afgelopen jaren op lokaal niveau, maar ook op landelijk niveau hard gemaakt voor de rechten van LHTBI'ers. Landelijk hebben we een politieke strijd gevoerd als het gaat om de openstelling voor het huwelijk tussen gelijke partners. Daarnaast hebben we ook onlangs nog een initiatiefvoorstel ingediend met de VVD als het gaat om het verbod op homogenezing. Daarnaast hebben we ons ook hard gemaakt tegen de weigerambtenaar. Dat zijn allemaal zaken die we de afgelopen jaren hebben gedaan, waar ook de Roermondse inwoner profijt van heeft. En daar zijn we ontzettend trots op. D66 is en blijft de meest progressieve partij van Nederland. En ook de komende jaren zullen we ons keihard hiervoor blijven inzetten. Op lokaal niveau vinden we het bijvoorbeeld belangrijk dat de gemeente Roermond het goede voorbeeld geeft. Wij willen een ambtelijke organisatie die divers is. Iedereen in een ambtelijke organisatie moet een afspiegeling zijn van de Roermondse samenleving. Daarnaast vinden we het ook belangrijk dat wij als Roermond een regenboogstad blijven. In 2018 zijn we aangesloten als regenbooggemeente. Toen hebben we een intentieverklaring getekend. En wij vinden het belangrijk dat het zogenaamde uitvoeringsplan, dat daaruit voortvloeit, dat dat ook de komende jaren op de agenda blijft. Zo vinden wij het belangrijk dat we bijvoorbeeld met sportverenigingen in gesprek gaan, bijvoorbeeld voor het instellen van een vertrouwenspersoon, zodat mensen die zich niet zo prettig voelen met een vertrouwenspersoon in gesprek kunnen gaan. Daarnaast moeten wij als Roermond ook de mogelijkheid bieden voor tentoonstellingen en andere mogelijke activiteiten voor mensen uit deze gemeenschap, zodat ze samen dit thema op de agenda kunnen blijven houden. We vinden het ook belangrijk dat er bij de woningcorporaties voldoende aandacht is voor deze doelgroep. Misschien willen mensen wel met de woningcorporatie praten over bijvoorbeeld dat ze gepest worden. Een woningcorporatie kan ervoor zorgen dat ook de rechten van deze mensen goed beschermd worden. Het onderwijs is ook een hele belangrijke plek. Van jongs af aan moeten jongeren over dit thema praten, want kinderen die moeten met dit onderwerp in aanraking komen. Door over dit onderwerp te praten wordt het steeds meer sociaal geaccepteerd. Wat wij ook heel mooi vinden als D66 is dat er een regenboogpad is. Bij mijn verkiezingsspotje hebben we ook bewust gekozen bij het thema kansengelijkheid om voor het regenboogpad te staan en aan te geven hoe belangrijk het is, diversiteit voor de gemeente Roermond. Roercollege Scheundelen heeft zelfs het initiatief genomen om een regenboogpad aan te leggen. Dat soort initiatieven, allemaal kleine initiatieven, stimuleren wij. Want dat zorgt ervoor dat we Roermond sociaal acceptatie bevorderen voor mensen met de LHTBI-gemeenschap. En dat is ook belangrijk. Wij staan en blijven staan voor mensen met allerlei achtergronden, want samen vormen wij Roermond. Samen zorgen wij ervoor dat er vrije rechten zijn en dat mensen zich veilig voelen in onze prachtige stad. Roermond is voor iedereen en D66 heeft hart voor mensen uit de LHTBI-gemeenschap. En dat zal zo blijven. En dat zullen we ook de komende 4 jaar blijven doen. Dankjewel. Mijn naam is Jonathan Felix, nummer 2 van de Roermondse VVD. En ik ben kandidaat voor de gemeenteraad van Roermond. In Roermond moet iedereen zichzelf kunnen zijn, ongeacht seksuele gerichtheid. En de Roermondse VVD die staat daarom voor een liberale en tolerante stad, waar gelijkwaardigheid en vrijheid uitgangspunten van gemeentelijk beleid zijn. Maar vanuit die gelijkwaardigheid moet ik ook constateren dat ik als hetero man niet gediscrimineerd word. En dat betekent dat er werk aan de winkel is, zodat iedereen zijn of haar leven in vrijheid kan leven. De Roermondse VVD wil daarom op de eerste plaats nauw samenwerken met betrokken LHBTI-organisaties. Dat doen we natuurlijk door op relevante momenten door de jaren heen contact met elkaar te hebben, te kijken wat er speelt en hoe we elkaar op de juiste momenten weten te vinden om acties te ondernemen. Maar we zetten zelf ook hoog in op bewustwording, op veiligheid en op inclusiviteit. Daarbij heeft de VVD ook oog voor minder zichtbare groepen van de LHBTI-gemeenschap, zoals transgenders, intersexe personen en asielzoekers. We staan voor een Roermond waarin je ongeacht je afkomst, seksuele gerichtheid of levensopvatting meetelt en meedoet. Met het oog op bewustwording onder jongeren, maar ook ouderen, zien we een rol weggelegd voor educatie, voor voorlichting en voor het goede gesprek over tolerantie en acceptatie. En bij de inburgering wil de VVD meer aandacht voor LHBTI-rechten, maar ook voor onderwerpen als de gelijkwaardigheid van man en vrouw en zelfbeschikking.
Bewustwording en acceptatie worden gestimuleerd door binnen de gemeentelijke organisatie, maar ook richting partijen met wie de gemeente een subsidierelatie heeft, het goede gesprek te voeren over acceptatie, emancipatie en inclusiviteit. Maar naast educatie en voorlichting is ook handhaving van die tolerante waarden van belang, opdat de veiligheid overeind blijft staan. Zo moeten we discriminatie en geweld tegen LHBTI-personen keihard aanpakken en werken we een hogere aangiftebereidheid en betere registratie van anti-LHBTI-geweld en discriminatie. Meer blauw op straat is een grote wens van de VVD, onder meer om deze veiligheid te borgen. En de gemeente dient daarnaast te bevorderen dat de politie beschikt over kennis, over sensitiviteit en een aanspreekpunt voor LHBTI-personen. En bij stelselmatige discriminatie en pesten moet het uitgangspunt zijn dat de pester verhuist en niet het slachtoffer. En dan kom ik tot slot bij de senioren. Het is voor deze oudere LHBTI-generatie verschrikkelijk dat zij hun leven vaak niet in volledige vrijheid hebben kunnen leven omwille van omgevingsfactoren in een ander tijdsbeeld. Maar het is nooit te laat om het anders te doen. De gemeente kan bijvoorbeeld met eisen in aanbestedingsprocedures bevorderen dat ouderen en thuiszorginstellingen een LHBTI-vriendelijk beleid voeren en dat zij beschikken over een roze lopercertificaat voor LHBTI-vriendelijke zorg. Ik vind dit meer dan de moeite waard. En daarmee kom ik aan het einde van mijn pitch. De Roermondse VVD staat voor een liberale en tolerante stad. Een stad waarin iedereen zichzelf kan zijn en in vrijheid zijn leven kan leven. Dat doen we met 26 kandidaten, van jong tot oud, man en vrouw, homo en hetero. Het maakt niet uit wie je bent van harte welkom bij ons. Ik vraag je daarom om je vertrouwen en om je stem. Kies daarom op 14, 15 of 16 maart de Roermondse VVD. Hallo, ik ben John Hulskens van de SP Roermond, nummer 2 op de kieslijst voor de gemeenteraadsverkiezingen van 2022. Menselijke waardigheid, gelijkwaardigheid en solidariteit. Dat zijn al sinds de oprichting van mijn partij al zo'n beetje de 3 zuilen waar wij eigenlijk alles op baseren. En als je dat weet, dan weet je ook dat diversiteit en inclusiviteit voor ons ook heel belangrijk zijn. Helaas moeten we daar de afgelopen jaren echter ook het woord veiligheid aan koppelen. De afgelopen 4 jaar zat voor de SP in de gemeenteraad Gerard Nizet, die zelf deel uitmaakt van de LHBTI-gemeenschap. En die zei op een dag tegen mij van John, ga je mee naar Roze Zaterdag? Nou, leek me wel leuk. En dat was het ook. Onder het motto rood voor roze kleurden de bekende rode SP-tomaten inderdaad roze die dag. En er lag ook een duidelijke regenboogglans overheen. Het was een prachtige dag, het was mooi weer. We hebben genoten van muziek, van cultuur, van elkaar. En volgens mij was het ook een mooie dag omdat bijvoorbeeld het dames nationale voetbalelftal op het WK won van Italië. En tegelijkertijd dacht ik toch, waarom ben ik nu in Venlo? Want daar waren we. In Roermond was geen Roze Zaterdag. Ik weet dat Roermond wel degelijk een regenboogstad is. Maar ik hoor ook andere verhalen. Bijvoorbeeld van dat bevriende stel. Die 2 meiden die uit Maastricht hier boodschappen wilden komen doen. En vanaf het moment dat ze het station uitkwamen en over die prachtige regenboog-zebrapad liepen, werden ze gevolgd, werden ze uitgescholden, gestalkt eigenlijk. Totdat ze uiteindelijk van pure ellende maar gewoon een winkel invluchten. In de hoop daar veilig te zijn. En op dat moment bedacht ik ook, wat is er nog verschrikkelijk veel werk te doen. Want er zijn helaas weer conservatieve krachten aan het werk in dit land, die ons eigenlijk gewoon jaren terug willen gooien in de tijd. En daar moeten we iets tegen doen. Daar moeten we echt iets tegen doen. Want als die gelijkwaardigheid tussen mensen bedreigd wordt, dan verdwijnt ook echt de menselijkheid. En dat kunnen we alleen tegengaan door die solidariteit waar ik mee begon. En daar heb ik jullie allemaal bij nodig. Doe je mee? Bedankt. Mijn naam is Marianne Smitsmans. Ik ben lijsttrekker voor GroenLinks hier in Roermond. En ik mag al 9 jaar wethouder zijn voor GroenLinks in Roermond. En ik heb hier in mijn hand een pagina van het verkiezingsprogramma voor GroenLinks. En dat begint met, dus ook de titel van het programma, Iedereen telt mee. Dat is wat we afgelopen jaren hebben uitgedragen als onze partij. En dat is waar we ook ontzettend op hebben ingezet. En ik ben er best trots op om te laten zien dat wij ook een hoofdstuk hebben over discriminatie, antidiscriminatie en heel specifiek over seksualiteit en genderdiversiteit. Omdat wij denken dat dat heel erg belangrijk is. Dat is een thema wat we afgelopen jaren ontzettend hebben uitgedragen. Ik mag wel zeggen dat het aan GroenLinks was dat voor het eerst sinds tijden de regenboogvlag werd opgehangen aan het stadhuis. En we kregen wel commentaar af en toe van, oh, dat is symboolpolitiek, wat doen jullie?
Ik kan jullie zeggen, de reacties die wij hebben gekregen uit de LHBTI-gemeenschap was anders. Die was eindelijk na al die jaren in deze bisschopstad ook een signaal dat wij er mogen zijn. En met 10 mensen ben ik in gesprek gegaan. En met 10 mensen hebben we besproken, waar hebben jullie nou behoefte aan in deze stad? Wat zouden jullie willen? En als ik nu kijk, een aantal jaren later, ben ik apetrots om te mogen zeggen dat wij regenboogstad zijn. Samen met Geert Gabriels uit Weert, nu gedeputeerde in de provincie Limburg, hebben Roermond en Weert samen de regenboogstad aangevraagd. Het ministerie zei, komen jullie niet voor een aanmerking, want jullie zijn te klein. En toen hebben we gezegd, dan doen we het met z'n tweeën, dan zijn we niet te klein. En we hebben het ministerie weten te overtuigen dat ook middelgrote steden belangrijk vinden om een regenboogstad te zijn. Waar ben ik nog meer trots op? We hebben op dit moment 3 partijen actief die samen met ons de regenbooggedachte willen uitdragen. Dat is onze GESO's, dat zijn de roze ouderen die samen met ons bespreken van wat heeft deze stad nu nodig om goed oud te kunnen worden als homo of als lesbienne, dat maakt niet uit. Wat hebben wij nodig? Zij maken zich zorgen. Als wij dadelijk het woonzorgcentrum in moeten, we hebben verzorging nodig. Moeten we na al jaren knokken om uit de kast te komen, moeten we dan weer in de kast? Daarom vinden we het ook heel erg belangrijk om alle zorginstellingen op te roepen. Zorg dat je dat predicaat krijgt. Zorg dat je die roze loper krijgt. Dan hebben we AUGSO. AUGSO, een vereniging die zich wat meer richt op eigenlijk Midden-Limburg en heel Limburg. En vooral op een wat jongere doelgroep. Die zijn heel erg actief en komen nu gelukkig na coronaperikelen. Gaan ze weer volop de stad in. Samen picknicken, samen wandelen, samen delen, samen vooral plezier hebben. Maar ook bespreken waar je behoefte aan hebt. En dan, waar ik heel erg trots op ben en waar ik heel erg in geloof, dat zijn onze jongeren. Sportverenigingen, maar ook de jongeren op scholen. Ik ben apetrots om te zeggen dat we een GSA hebben, het Roercollege Schöndelen. Die heeft een GSA, dat is een Gender Sexual Alliance. En dat is een groep jongeren die zelf uit de kast zijn gekomen en die zeggen, hey, wij willen het bespreekbaar maken. En wij willen het graag onder aandacht brengen. Dat niet zomaar iedere jongere een hetero-jongere is. En die willen er ook zijn voor andere jongeren. Andere pubers die twijfelen over hun seksuele geaardheid. En dat is heel erg fijn dat Roercollege Schöndelen dat zo ontzettend ondersteunt. En we hebben daar ook nog Juverta. Voorheen was dat Cita Verde, die ook zeggen van wij willen dat ondersteunen. Die doen dat iets breder, die pakken discriminatie iets breder, maar die hebben ook volop aandacht voor seksualiteit en genderdiversiteit. Wat hebben we nog meer als we hebben over veiligheid? Wij hebben nauw contact met de politie en dan vooral met de afdeling Roze in Blauw. Dat is een afdeling dat als je geconfronteerd wordt met bedreiging of met discriminatie en je voelt je onveilig, dan is het zo belangrijk om te spreken met een politieagent die weet waar je het over hebt. En deze agenten die spreken zich heel expliciet uit van wij willen daar oprecht naar luisteren en we kijken niet alleen maar naar het geweld wat daarmee wordt gedreigd, maar we kijken ook naar wat doet dat met jou. En we willen ook kijken van ligt nou die discriminatie of die bedreiging gewoon maar in een hoek van geweld of zit daar inderdaad ook die discriminatie naar seksuele geaardheid in. Dus die contacten met Roze en Blauw vinden wij heel erg belangrijk. Waar we eigenlijk als GroenLinks op willen inzetten is die bewustwording. Wat we gewoon heel erg belangrijk vinden, en dat is volgens ons echt het begin van acceptatie, is erover praten. Gewoon zeggen van, hé, we zijn er. Ja, ik val op een jongen. Ja, ik val op een meisje. Ja, ik heb een andere gender dan wat jij denkt wat gebruikelijk is. Daarover praten en zeggen, hé, het bestaat. Wend er maar aan, het bestaat. Dat is eigenlijk het begin van alles. En dat doen we op verschillende manieren. Dat doen we door een aantal symbolen in de stad te laten zien. We hebben het over het regenboogpad. Als je Roermond binnenloopt, hebben we een mooi regenboogpad. En voor degenen die straks de stad ingaan, moeten maar eens kijken naar de stoplichten bij het station. Die stoplichten, daar staan 2 mannetjes of 2 vrouwtjes. In elk geval is dat een symbool om aan te geven, hier steken niet alleen maar stelletjes, mannetjes, vrouwtjes over. De stad is heel erg divers en je mag er zijn zoals je bent.
Pas geleden stond ik bij de stoplichten te wachten en er waren 2 jongeren die zeiden, kijk die stoplichten. En die begonnen het gesprek erover. Dat is wat we ermee willen bereiken. En wat we dan verder, daar ben ik heel erg trots op, wat we rond de zomer naar Roermond gaan halen, is een hele bijzondere expositie. En die gaat over het erfgoed van transgenders. Dus een expositie die reist door het hele land. En die is opgericht door een transgender die zei, strakjes is onze hele geschiedenis niet genoteerd. Die kwam erachter dat de hele geschiedenis gewoon niet bestond. En ik heb die expositie mogen zien. Het zijn geweldige portretten vanaf 1950 tot en met 2020. En die personen die vertellen hun verhaal. En als je dan bijvoorbeeld ziet dat iemand uit 1950 die vertelt het verhaal. In 1950 bestond er helemaal geen woord voor transgenders. Want het bestond niet. Men deed net alsof het niet bestond. Dus ik heb altijd in verborgenheid moeten opereren. En ik had er niet eens een woord voor. En als je dan ziet dat nu in 2022 in diezelfde expositie een persoon het verhaal vertelt en zegt, hey, ik heb een paspoort en in dat paspoort staat een X, dan is dat natuurlijk geweldig om te zien welke ontwikkeling dat we met z'n allen hebben doorgemaakt hier in Nederland. En dat is ook het verhaal, dat moeten we delen. En dat is dus de bewustwording. Als laatste zou ik nog willen afsluiten. Wij willen dat. We zijn als GroenLinks heel erg gedreven om er voor iedereen te zijn. Dus ook voor deze doelgroep. Maar we doen het eigenlijk vooral ook met die doelgroep. Want dat is altijd ons uitgangspunt. Wij gaan geen dingen verzinnen omdat wij denken dat het goed is. We zijn in overleg en met de GESO's en met AUXO en met GSA. En verder iedereen die ons aanspreekt van we willen met jullie praten over diversiteit. En dan maken we samen plannen. En dat gaan we vooral doen. Doen jullie ook mee? Dan stem op GroenLinks. Dankjewel. Hallo, mijn naam is Monique Maalp en ik sta op nummer 6 van de Partij van de Arbeid. De afgelopen 8 jaar heeft de Partij van de Arbeid helaas niet mee mogen regeren. Dat betekent natuurlijk niet dat we niet stil hebben gestaan bij de belangen van de regenbooggemeenschap. Als linkse partij en socialistische partij vinden dat iedereen erbij hoort. En de regenbooggemeenschap moet zijn plek hebben. Wat betekent dat voor Roermond? Hoewel wij het intentierapport hebben getekend, die Roermond heeft aangeduid als regenboogstad, zijn we van mening dat er veel meer kan gebeuren. Er gebeurt eigenlijk nog te weinig wat met die naam te maken heeft. Ten tweede, we vinden dat de regenbooggemeenschap veilig alles moet kunnen doen bij het sporten, bij het shoppen, bij het uitgaan en eigenlijk gewoon bij het dagelijks leven. Ik als alleenstaande zwarte moeder weet hoe het is om te vechten voor je plek in de maatschappij. En daarom ben ik voor de regenbooggemeenschap en wil ik me daarvoor inzetten. Als jullie dat ook vinden, dan zou ik leuk vinden dat jullie stemmen op de PvdA op 14, 15 of 16 maart. Dankjewel.